Ik denk dat de veiligheid absoluut in het geding was hier. Radarsoftware die niet voldeed, camera's die getest zijn in 3 dagen tijd die absoluut niet datgene kunnen brengen wat het menselijk oog wel brengt. En ik denk dat de staatssecretaris op tijd dit heeft ingezien en een zeer moedig besluit heeft genomen. We gaan nu even kijken wat hebben we tot nu toe uitgegeven. En dan hebben we dat goed in beeld. Ja. Wil niet zeggen... Of wilt u niet zeggen wat het kost, omdat het misschien wel een heel groot bedrag is? Nee, ik kan het niet zeggen omdat ik het niet weet. Maar aan de andere kant, ik moet wel even helder maken. Het is niet allemaal weggegooid geld. We hebben ontzettend veel geleerd de afgelopen periode. En die kennis nemen we natuurlijk mee in het vervolg. Ik vind het enorm belangrijk dat het blijft bestaan, de vuurtorens voor de scheepvaart. Want het is veel overzichtiger dan de computers, vind ik. Want dat is al gebleken dat het niet werkt. Dus ik vind het wel belangrijk dat het blijft bestaan. Nou, op de toren zitten 15, 16 volwassen kerels en vrouwen die gewoon absoluut verstand hebben van het gebied hier en weten sinds jaar en dag wat er los is. Nou, die kennis, als je die in beginsel al monddood maakt, dan vraag ik me af waar je aan begint. Dus ik denk dat dat voor de toekomst sowieso een must is om die gewoon hun zegje te laten doen en die kennis te gebruiken om financiële blunders voor de toekomst gewoon uit te sluiten. Nu is er ook gezegd van de verkeersleiders zijn in deze zaak monddood gemaakt. Ja, dat is absoluut niet waar. We hebben gisteren al een moeite gedaan om te kijken of verkeersleiders nog wat wouden zeggen voor de pers. Vanwege het afblazen van het project. Men heeft aangegeven dat er geen behoefte aan te hebben. Ze zijn niet monddood gemaakt. Waar zou dat dan toch vandaan komen? Ja, ik heb ontzettend veel verhalen gehoord in de afgelopen 2 jaar. Als ik alle verhalen moet geloven, dan kon ik echt een paar boekwerken bij elkaar schrijven. Het is natuurlijk altijd, het levert ook een stuk sensatie op. De verkeerslieden zelfs willen net voor de camera hun verhaal vertellen. Ze laten wel weten dat ze blied en oplucht binnen, nou dit besluit naam is. Maar ze binnen benauwd dat het gevolgen hakken voor hun werk als ze dat ik in beeld vertellen. En daarmee binnen gewoon eilanders die zeggen van daarmee gaat de macht en de invloed van Rijkswaterstaat wel heel fier. En dan kun je je afvragen of het gaat om de prestige van zo'n project of om de veiligheid. Nou, het ziet er nou uit dat staatssecretaris Joop Atsma voor de veiligheid van het zeeverkeer kiezen heeft. Want de vuurtoer bloot bemand.